Vous êtes la muse? Oui, c'est moi. C'est toi. Wat gebeurt er vanavond? Hier is vanavond Spoffin, de Amuse Festival. Ik weet niet of u daarmee bekend bent met Spoffin Festival. Ja. Wie niet, zou ik zeggen. Ja, ja, dat is... Dat voor de zekerheid heeft u het ook nog op uw buik geschreven? Op mijn buik. Kaartjes aan het controleren. En lukt dat een beetje? Ja hoor. Ja. Je bent vrijwilliger bij Spoff. Klopt. Leuk om te doen. Ja, heel erg. Leuk. We zijn hier lekker kaartjes aan het scheuren. En puur klantvriendelijk. Altijd. Grote glimlach erop. Ja. Voor de zekerheid hebben jullie allemaal op je borst geschreven Spoff in. Voor als het nog niet duidelijk is. Ik hou zeker van Amuse. En van straat. Heel veel zin in straattheater. Dus voor mij houdt de vakantie al pas op als Spoff in voorbij is. En 3 dagen feest in de stad, dus ik heb er heel veel zin in. Ik vind het fantastisch. Het is op mijn stoep, zeg ik dan altijd, gebeurt er van alles. En dat is van dans tot cabaret tot totaal onverwacht uit het niets. Laten we niet het hele programma zien. Maar dit keer laten we 12 acts zien uit het hele programma. Waardoor mensen een idee hebben van wat ik allemaal naar Amersfoort breng. Want voor veel mensen zijn dat onbekende namen. Het is sowieso een van de leukste straattheaterfestivalen in Europa. En ja, vandaag hebben we echt de pareltjes die we laten zien aan de mensen die zullen meedoen de komende dagen. Dus ik verheug me er heel erg op. En ik denk dat mensen heel erg geprikkeld zullen worden vandaag om de komende dagen weer gewoon lekker door de straten van Amersfoort te lopen en te genieten van het beste straattheater wat eigenlijk op dit moment beschikbaar is. Kom, dames en heren, geef ze nog applaus. Aina en Arias uit Catalonië. Vrijdagmiddag om 3 uur gaan ze bij de Koppelpoort de Eem oversteken. En die 20 Amersfoorters die morgen de Eem gaan oversteken. Ja, ik geniet er nu al van. Dames en heren, mag ik een heel warm applaus voor Ronja Breuk in de oversteek. Did you think I'd lay down and die and I'll survive? I will survive. Always as long as I know how to love, I know I'm still alive. I got all my life to live and I got all my love to give. And I'll survive. I will survive. Hey. We gaan de stad verrassen met heel veel mooi theater. Ik ben heel trots op dit programma. Vandaag ziet u Arianna alleen. Roxanne is er nog niet blijkbaar. Dus ze moet even alleen uit de voeten. Nou ja, ik heb het geprobeerd. In elk geval, de rest van het weekend zijn ze uiteraard met de tweeën. Maar u gaat nu even genieten van Arianna, dames en heren, en haar footjuggling. Arianna.
U heeft het hele programma al uit uw hoofd geleerd? Nee, nog niet helemaal. Gaat wel kijken dit weekend? Ja, heel veel leuke dingen gezien. Allemaal mooie dingen. Ja, absoluut. U kunt uw keuze wel maken? Ik kan absoluut mijn keuze. Nou, het wordt moeilijk zelf, want ik wil eigenlijk alles zien. Het spits is eraf, hè? De eerste voorstellingen zijn gedaan. Ja. Zag er goed uit. Ga jij ook een oversteek maken? Nou ja, misschien. Vereerd publiek, welkom bij de mobiele eenheid. En dan nu, heren, graag actie. We hebben meer dan 30 groepen en artiesten. En hoeveel optredens ze bij elkaar allemaal verzorgen? Heel veel. Ja. En mensen kunnen achteraf, en dan moeten ze vooral niet vergeten, achteraf betalen wat ze het waard vinden. Hè? Zo werkt het toch? Ja, dat klopt. We hebben voor een paar voorstellingen dat je echt wel een kaartje moet kopen. Maar het merendeel van de voorstellingen is vrij toegankelijk en achteraf geef je wat je het waard vond. We gaan nu naar het Circus Theater, dames en heren. Deze mensen, Cirque Beauvais. Of Bobert, moet ik zeggen. Die komen uit Spanje. Dus ik ga verder helemaal niks zien van Spoffin. Dit was een voorproefje. Ja. Dan leggen wij wat dingen voor je vast en dan vind je het terug bij Amersfoort gezien. Ga ik zeker kijken als ik terug ben. Veel moois gezien? Ja, echt wel. Ja, ja. Dus je gaat wel kijken? Ja, waarschijnlijk wel. Dames en heren uit Zwitserland, Izzy Ba. Ik wil zonder nog wel gaan kijken. Het Zwitserse duo wil ik nog wel een keertje gaan zien. Dat was heel bijzonder, hè? Die was heel bijzonder, heel intiem en supermooi. De eetlust wel gewekt vanavond. Ja, ja, zeker, ja. Mooie dingen. Hele mooie dingen, ja. Wat was uw favoriet? Ik vond ook het Zwitserse duo het mooiste, ja. De mensen die jullie buiten willen zien, waar zijn jullie te vinden? We zijn om 8:30 te vinden bij het Hof.
En om 11 uur bij Plantsoen West. Je moet aan het werk, hè? Eigenlijk wel. Ik ben er niet, hè. Was het mooi? Het was wel leuk, ja. Nou, het busje was vol, had ik gehoord. Ja, dus ik heb hem gemist. Je had met busje meegewild. Ja, ik had het busje al willen weten, ja. Ik moet me nog even goed in verdiepen. Nog even het programma doorspitten. Ja. Veel plezier. Dankjewel. En mocht u even geen tijd hebben vanwege uw drukke baan, al uw werk, ook in het weekend, dan weet u, u kunt het altijd zien bij... Ja, Amersfoort gezien, staat onder mijn favorieten thuis, niet bij jullie?